dat valt best mee. Och, ja. Het is gewoon een blubber. De stemming zit erin en het waar zit mooi. Er wordt zelfs pootjebaat in het zwembad van het Raadhuisplein in Drachten. Maar hij zoenen hier nou appartementen, winkels en een parkeergarage steenmatten. Maar het project er toen alle kanten vertraging op. Dan weer is de politiek, dan weer gaat het om geld. En zo gaat het ons al jaren. Je weet, de projecten, het wordt altijd langer. Het duurt altijd lang, ik weet het. Maar ja, 9 jaar is toch wel erg lang. Wij hebben het gekocht omdat we wisten dat dit helemaal veranderen zou. En nu na 9 jaar zitten we nog zo. We hebben tussendoor zelfs het flat wel weer te koop gehad. Dat we dachten van nou ja, we worden zo aan het touwtje gehouden. Dat doen we niet. Maar ja, dat lukt dus nu niet. Het is gewoon niet verkoopbaar. Maar stel, ze zullen nou moeten beginnen. Hè? Stel, je weet het maar nooit. Dan wordt het nou al een periode voordat het klaar is. Ja hoor, maar als ze maar beginnen, dan gebeurt er wat. Dan kan je zien dat er voortgang in zit. En het lijkt dan om maar deer te wezen. Het is niks. Een van de Dailits projectontwikkelaar Redema weten dat eind deze week en oors begin oorweken het laatste asbest oprommen worden zal en de laatste zaken sloopt worden, zodat er dan lang om net uiteindelijk zit worden mooi de bouw van appartementen, winkels en die parkeergarage.